Vandaag ga ik jullie laten zien hoe je een gezicht in een pompoen snijdt. Het eerste wat we nodig hebben is natuurlijk, tada, de pompoen. Verder hebben we nodig een heel scherp mes. Hij is echt scherp, ben ik bang. We hebben natuurlijk een lepel nodig om de pompoenvlees uit de vlucht te scheppen. We hebben een stift nodig om op de pompoen te tekenen wat we eruit willen snijden. Ik begin met de bovenkant van de pompoen af te proberen te snijden. Tada! Kijk, dit is de binnenkant van de pompoen. We gaan nu door naar de volgende stap. Ik pak mijn lepel. En die steek ik er zo in om de pompoen uit te rollen. Die zaadjes die kan ik ook nog bewaren om later bijvoorbeeld in de grond te zetten of om te roosteren. We hebben net heel erg netjes de pompoen uitgehold. Nu is het tijd om weer stift te pakken. En dan tekenen we er een gezichtje op. Tada!